De plannen voor de sluiting van de polykliniek in Zierikzee houdt de gemoederen op Schouwen-Duiveland flink bezig. Kan gewoon niet. 35.000 inwoners, daar gaat het om. Die allemaal moeten reizen om als ze iets gaan mankeren. En ja, dat is gewoon geen optie. En verder in deze uitzending. Na ruzie toch weer 1 opening. En ondanks restauratie blijft deze deur dicht. Goedenavond. Huisartsen, dorpsraden en inwoners van Schouwen-Duiveland vinden het een zeer slechte zaak als de polykliniek in Zierikzee sluit. De directie van ziekenhuis ADRZ is dat van plan in verband met de hoge kosten van de kliniek en een personeelstekort. Maar de sluiting stuit op het eiland op veel verzet. Ja, dat zou ik heel erg vinden. Ja, dat zou toch eigenlijk zonde zijn? Dat zou ik heel jammer vinden. Want het is toch wel makkelijk dat het zo in de buurt zit. Voor de rest heb je niks in de buurt om de zorg te krijgen voor ouderen, zeg maar. En ik vind het al beperkt dat je ergens terecht kan. Want het is voor de mensen toch wel makkelijk dat het dicht bij huis is eigenlijk, dus vandaar. Unaniem zijn de reacties op de parkeerplaats van de Victoria-kliniek in Zierikzee. Als het ADRZ de plannen doorzet om hier weg te gaan, dan zou dat hard aankomen bij de inwoners van het eiland. De dorpsraad van Zonnemer wil de kliniek behouden en is daarom een petitie begonnen. Van ja, dit kan gewoon niet. 35.000 inwoners, daar gaat het om. Plus nog eens een keer een heleboel toeristen in de zomer. Ja, dan kom je tot 100.000 of misschien wel tot 100.000 plus. Die allemaal moeten reizen om als ze iets gaan mankeren. En ja, dat is gewoon geen optie. De petitie voor behoud van de kliniek wordt breed gesteund. We willen echt gezamenlijk optrekken. Dus we hebben eigenlijk vorige week meteen nadat de berichtgeving ons ter oren kwam dat deze voorgenomen sluiting eraan zat te komen, hebben we alle andere dorps-, wijk- en stadsraden hebben we aangeschreven en gevraagd dat ze ons willen steunen, zodat we gezamenlijk kunnen optrekken. En daar is een hele goede respons op gekomen. Dus eigenlijk het gros van de dorps-, wijk- en stadsraden die ondersteunen de actie. Weerstand dus vanuit de inwoners van Schouwen-Duiveland. Maar ook de huisartsen hier op het eiland hebben moeite met het voorgenomen besluit. Ja, kijk, de acute zorg is gedekt, hè, dus we hebben het over planbare zorg. Dus we lopen in die zin geen gevaar. Maar het is wel een stuk service, ook vanuit het ADRZ, waar de afgelopen jaren heel veel over gesproken is. En waar de afgelopen jaren ook op enig moment nog wel de intentie heeft gelegen om de zorg op Schouwen-Duiveland te behouden. Dus is het jammer dat er nu alsnog zo'n beslissing als deze genomen wordt. Het ADRZ zegt dat het gaat om een voorgenomen besluit, dus dat het nog niet zo ver is. De petitie van de dorpsraad kan nog tot april ondertekend worden. En ik praat erover verder met zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, ziet het er naar uit dat het ADRZ de plannen eventueel nog gaat wijzigen? Nee, daar zit het er eigenlijk niet naar uit. Het ziekenhuis heeft het vandaag nogmaals herhaald. Het gebouw is te duur, te oud. En eigenlijk het allerbelangrijkste, het personeel voor sommige specialismen is gewoon niet meer beschikbaar. Er zijn nog wel gesprekken gaande, bijvoorbeeld om bepaalde voorzieningen er overeind te houden. Denk aan het bloedprikken. Maar verreweg de meeste zorg zal het ADRZ er weg gaan halen. Ja, het ziet er dus somber uit in Zierikzee. Nu ben je hier ook vanwege de mazelen. Afgelopen vrijdag het nieuws dat er hoogstwaarschijnlijk een geval was geconstateerd in Vlissingen. Nu blijkt het onderzoek dat het helemaal geen mazelen was. Nee, dat klopt. Dat wordt altijd opgestuurd naar het laboratorium. Die doet daar onderzoek naar. Nou, die uitslag is dus bekend geworden en inderdaad geen mazelen. Ja, de huisarts heeft dat geconstateerd. Hij zei er is hoogstwaarschijnlijk sprake van mazelen. Op basis waarvan heeft hij dat dan kunnen zeggen? Ja, dat is wel te verklaren. Ik bedoel, sprake van bultjes. Nou, je kunt bijvoorbeeld ook bij bepaalde kinderziektes bultjes krijgen. Of denk bij allergische reacties. En deze huisarts heeft eigenlijk gedaan wat de GGD ook al eerder heeft opgeroepen. Bij een vermoeden laten testen. Dus deze huisarts heeft het zekere voor het onzekere genomen. Ja, kunnen we daarmee zeggen dat Zeeland de dans aan het ontspringen is? Nee, absoluut niet. De vaccinatiegraad is erg laag. Beneden de 95% is sommige gemeentes in Zeeland extreem laag. Denk aan Rijmerswaal, Tholen, Borselen. Dus het is eigenlijk geen kwestie van of het gaat uitbreken, maar eerder wanneer. Marieke, dank je wel. Het advies om geen vis en garnalen uit de Westerschelde te eten vanwege te veel PFAS wordt niet aangepast. Ook niet nu uit onderzoek blijkt dat vissen en garnalen uit de Westerschelde monding ook te veel PFAS bevatten.
Sinds belangenorganisatie Delta Zuid in 2022 zelf garnalen liet onderzoeken in de Westerschelde, geldt er een negatief vangstadvies voor garnalen vanaf de lijn Vlissingen-Breskens tot aan Antwerpen. Ook het RIVM raadt het eten van garnalen en vis uit de Westerschelde af. Vorige week kwamen de resultaten van metingen uit 2023 naar buiten. En daar werd duidelijk dat ook in de rest van de Westerschelde te veel PFAS in vis en garnalen zit. Voor de vissers een slecht bericht, want dat advies dat kan door dit onderzoek niet veranderen. Dus dat moet voorlopig nog zo blijven. Het onderzoek is de zoveelste tegenslag voor de vissers. En hoewel er op de Westerschelde niet heel veel wordt gevist, treft het toch een flinke groep vissers. Het is voor toch een 15, 20, 25 vissers is dat behoorlijk schadelijk. Ondanks dat er nu ook ten westen van de lijn Vlissingen-Breskens monsters met te veel PFAS zijn aangetroffen, mag daar toch gevist worden. Want nog niet alles is duidelijk. Dus we moeten daar meer onderzoek naar doen. We moeten met die onderzoekers zelf in gesprek en ook met onze adviseurs. En dan kunnen we kijken wat we kunnen doen. Maar voorlopig houden we de lijn Vlissingen-Breskens gewoon aan. Er is weer 1 opening van het Oosterschelde kreeftenseizoen en niet 2 zoals vorig jaar. Op 28 maart wordt er 1 kreeft opgevist die in Zierikzee wordt geveld en gekookt. Daarna zijn er wel 2 feestjes, een chique in Baarland en een feest voor iedereen in Zierikzee. Vorig jaar was er ruzie tussen de promotiestichting voor Oosterschelde-Kreeft en de vissers over de plek van de officiële seizoenstart, omdat die niet meer traditioneel in Zierikzee plaatsvond. Daarom waren er vorig jaar 2 openingen. Hospice het Klarenhofje in Goes is blij met dit gloednieuwe wandelpad. Hierdoor kunnen ook rolstoelgebruikers naar het prieeltje verderop in de tuin. Wel zo fijn als die bewoners ook in de zon kunnen zitten. Hiervoor was dit namelijk een grindpad niet echt ideaal, merkt ook Mark en zijn zieke vader. Ja, dat is natuurlijk niet te doen. Daar kom je bijna niet doorheen met die banden. Dus ja, wij zeiden van ja, daar moeten we toch eigenlijk eens iets aan doen. Dat moet toch kunnen. Ze begonnen een crowdfunding, haalden voldoende geld op en het nieuwe pad werd aangelegd. Hoewel Marks vader inmiddels is overleden, is de familie er blij mee en opende het pad vanmiddag officieel. Dit is gewoon een hele mooie bijkomstigheid wat nu gerealiseerd is en waar we met veel dankbaarheid aan terugdenken. Ook aan de periode dat hij hier verbleef met alle zorg eromheen. Fantastisch. Niet alleen goed voor het hospice dus, maar ook een mooie afsluiting voor de familie. Instanties wijzen naar elkaar over de verantwoordelijkheid voor schepen die van en naar Rusland komen en hier in Zeeland olie tanken. Dat die schepen er zijn, onthulde NRC dit weekend. Er bestaat zelfs een hele zogenoemde Russische schaduwvloot om westerse sancties te ontwijken. In het ankergebied de Everingen bij Borselen tanken deze schepen olie. Die schepen zijn formeel niet in handen van Rusland, want ze varen onder een andere vlag. Maar komen hier wel olie tanken, omdat dat goedkoop is. Verslaggever Mark Rijk staat op de dijk bij Borselen. Ja, Mark, zijn er voorbeelden van dat soort schepen? Jazeker, hierachter ligt er zo'n schip, want dit schip komt rechtstreeks vanuit Sint-Petersburg, Rusland dus, naar de Zeeuwse wateren gevaren. Hij ligt hier sinds ongeveer gisteravond al een aantal keer. Zijn de schepen langs zij gekomen om te bunkeren. Maar dit schip dat vaart onder Liberiaanse vlag. En natuurlijk, er is een handelsverbod wat er is met Russische schepen. Alleen dit is geen Russisch schip, want een Liberiaanse vlag. Ja, hoe hebben de instanties op dit nieuws gereageerd? Nou, ik heb vandaag rondgebeld en eigenlijk krijg ik bijna allemaal dezelfde reacties. Ze vinden het een ernstig beeld dat dit gebeurt. Deze schepen dus die vanuit Rusland en naar Rusland meteen gaan. Maar ze wijzen eigenlijk allemaal naar andere instanties. En zeggen dus eigenlijk, wij kunnen er ook niet op dit moment heel veel aan doen. Dus dit beeld wat we hierachter in ieder geval zien, dat gaan we ook de komende tijd nog vaker zien hier op de Westerschelde. Mark, dankjewel. Al bijna 5 jaar is het niet mogelijk om het Rijksmonument de Oostbeer in Vlissingen te bezoeken. Nadat het stuk vestingwerk in 2016 voor 4,5 ton werd opgeknapt, was de afspraak dat het voor publiek toegankelijk zou zijn. Maar in 2019 gooide een schimmel roet in het eten en sindsdien is de deur dicht. Het is een historisch pareltje onderaan de Groene Boulevard in Vlissingen. Het stuk vestingwerk met de naam Oostbeer. Tot 2 keer toe werd het van de ondergang gered en met veel geld opgeknapt. De laatste keer in 2016.
Edwin Tilroe zag in de jaren daarvoor het erfgoed sterk achteruit gaan. De Oostbeer is eigenlijk nog een van de laatste tastbare herinneringen aan de Franse tijd in Vlissingen. Dat vind ik gewoon heel belangrijk, dat zoiets toch voor de stad Vlissingen behouden blijft. Ook in de jaren 70 van de vorige eeuw leek de beer af te takelen tot een bedenkelijk niveau. Pas in 1994 werd er voldoende geld gevonden om op te knappen. En bijna 20 jaar later lag de boel er min of meer weer verwaarloosd bij. In 2015 was het voor Vlissingen al moeilijk om geld vrij te maken voor de renovatie van wat de gemeenteraad toen een wezenlijk deel van ons cultureel erfgoed noemde. Alleen met een subsidie van €300.000 van de provincie kon er gerestaureerd gaan worden. Edwin Tilroe volgde dat op de voet. Wat bleek nou? De binnenzijde van die Oostbeer was eigenlijk nog helemaal in oude staat. Op bepaalde hoekstukken hingen ook nog de oude ijzers van de hekwerken. Dat vond ik heel erg mooi om te zien. De restauratie verliep ook gewoon allemaal goed. En uiteindelijk toen het klaar was, dacht ik van ja, dit is nou eindelijk eens mooi werk. Voorwaarde voor de provincie om het geld te geven was dat de beer toegankelijk zou worden voor het publiek. En even gebeurde dat ook. We hadden natuurlijk gelijk de sleutel gekregen ervan. De gidsen waren enthousiast, dus hebben toen bij veel wandelingen zijn ze hier binnen geweest. Maar we hebben ook nog een aantal projecten gedaan samen met de HZ. Door al de leerlingen hier ook een rondleiding te geven en het hele verhaal te vertellen. En dat was eigenlijk ook wel een succes. Maar in 2019 werd een schimmel geconstateerd die mogelijk gevaarlijk was voor bezoekers. De deur ging op slot en niet meer open. Beloofde maatregelen om de situatie op te lossen bleven uit. Ik geloof, na al het geld wat hier ingestoken is, moet je op een gegeven moment wel opnieuw een plan maken. Onderhoud zal toch wel gepleegd moeten worden. Want als ik ook kijk naar, ik noem het even, de oude gracht. Dat daar nu ook allemaal weer rietstengels in groeien. Vervuiling, de schietgaten zijn niet meer te zien. Dan denk ik, dat is jammer. Dat hoort eigenlijk gewoon niet te gebeuren bij zo'n mooie monument. De gemeente Vlissingen laat weten dat onder andere door corona er langere tijd niet aan de Oostbeer gewerkt kon worden. Maar dat er een schimmelbestrijder binnenkort aan de slag kan gaan. Wat dat betekent voor de bezoekers en wanneer zij weer kunnen komen, is nog onduidelijk. Opklaringen en zon wisselden elkaar af vandaag. Of daar ook iets van was te zien, hangt er vanaf waar je was. Zo was het aan de kust vanmorgen mistig. Morgen verloopt ongeveer hetzelfde als vandaag met aan zee kans op een enkele bui bij maximaal 16 graden. Woensdag meer zon en donderdag weer wat frisser. Ja, zou die lente dan toch nog eens een keertje gaan beginnen? Wie weet. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste Zeeuwse nieuws kan je natuurlijk altijd nog terecht op omroepzeeland.nl en in onze app. Voor nu nog een hele fijne avond.